Welkom dames en heren. Het is de STEENBOK Lezing. Dus dames en heren, wat gebeurt hier? In deze week dames en heren, de waarheid is nou boven water gekomen. Mensen en authority hadden geen idee wat was aan de hand. Jullie STEENBOK mannen zijn in groot problemen. STEENBOK man en zijn vrouw, dat is een stier, is in problemen. Een stierman van het buitenland is in een heleboel problemen. Een maagvrouw is in een heleboel problemen. Een STEENBOK vrouw staat stevig in haar schoenen en gaat iedereen opgeven en iedereen vooral laten weten, omdat mensen in authority hadden geen idee wat het gespeeld. Dames en heren, je moet nooit een STEENBOK person repetition kapot maken. En waarom is dat? Here STEENBOK, this is your house. This is the 10th house. Iedereen is governed by a house. This is the ram, stier, tweeling, kreef, Leo, maag, weeskal, scorpion, bootskatten Ophiuchus, STEENBOK, waterman, and this is the house van de vis. Dames en heren, iedereen is governed by a house. Wie ben jou? Waar ben je geboren? It is here in the lezing. Okay? You have 12 houses. Okay? En wanneer wij als mensen kunnen best wel verstand hebben. Ik lees niet zoiets als andere mensen, omdat ik vind dat is babylezing. Als je gaat even zeggen, oh the sun come up, oh, weet je, nee. Oké, dat is babylezing, dat is mensen die leren gewoon. STEENBOK, je moet best wel gaan snappen, dit is je house. Oké, de 10th house. Ga eens even lezen wat gebeurt onder de 10th house. It is the house van career, business. And it has the house of the boss. Oké, the 10th house. This is ram, Leo en boodschatten. Stier, maag en STEENBOK. Tweeling, weeskal en de watermannen. Kreef, scorpion en vismensen. Dus je hebt vuur, aarde, lucht en water. Als u als een mens kan snappen alle dat en kan echt krijgen, je weet alles wat gebeurt, oké? Dus wat gebeurt is dat een STEENBOK-man en een stierman samen met een maagman en zijn partner zijn in problemen en ze gaat allemaal in de gevangenis. En je ziet, dit is een ding dat dit is een international crime syndicate. Dat heeft mee te maken met een STEENBOK-man. En zijn vrouw, dat is een stier. En wat deze STEENBOK-man heeft gedaan, is dat deze STEENBOK-vrouw, 50 jaar en ouder, heeft deze man kantoor ruimte gehuurd in 2015-16, oké? De vrouw recognized dat iedere ochtend gaat ze bij de kantoor. Het was alleen voor 6 maanden, omdat de vrouw wil deze STEENBOK-man even helpen om ZZP te krijgen, omdat de pand wordt niet verhuurd. En nu de vrouw recognized waarom mensen willen geen zaak met de man doen, omdat de man is een white criminal, oké? Nou, wat is gebeurd is dat deze STEENBOK-man s'nachts hij recognized dat de vrouw heeft goed ideeën. Nou, het is een vrouw, want STEENBOK mensen zijn zo, ze willen je graag helpen. STEENBOK mensen zijn de boss, die hebben ideeën, die wil je helpen. Als je gaat van een STEENBOK stelen, ze gaat je niet helpen. Oké? Wat deze man deed, is dat hij recognized dat deze STEENBOK heeft iets mee te maken met de Verenigde Staten. En hoe de vrouw sprak, dan hoor je de sterk American accent. Wat deze man heeft gedaan, is 's nachts de man ging en access de vrouw computer. Wat hij deed, was te geven zijn vrouw documentatie en informatie. Dus de vrouw kunnen een zaak, zijn vrouw kunnen een zaak, omdat de man was in financieel problemen en kon niet betalen voor alle de pand dat hij heeft en alle de belasting. Nou,
Ik weet dat die man had een fraudbelastingman dat zit hem te helpen. Dus de vrouw nou is zoiets als, ja, ik doe het zoiets als mijn neusbloeden. Omdat die vrouw is heel ingeburgerd. Deze vrouw, alleen als ze praat, je weet dat ze heeft een American accent. Maar voor de rest, de vrouw is echt Nederlands en binnen Nederlands gestudeerd en de rest. Nou, wat deze man heeft gedaan is geef zijn vrouw als steervrouw documentatie van deze vrouw en zijn dokter om in de Verenigde Staten te gaan wonen, oké? Onder de steermaak of STEENBOK vrouw, data en informatie. Nou, wat gebeurt is dat mensen nou komen achter wat is gebeurd. De vrouw is nou, iedere jaar, ze gaat naar de Verenigde Staten en hij weet het. Wat gebeurt is dat de vrouw komt achter wat is gebeurd. De vrouw recognized in de Verenigde Staten. Dat was iemand on the vrouw information. This was a Leo. Okay? Deze young Leo is connected met some sort of a whiteboard criminal organisatie. En wat de mens doen omdat dit fraud dat is gecreëerd is de falsification and identity van een steermaak of STEENBOK vrouw 50 jaar ouder. Deze person recognized dat de vrouw is gescheiden. En wat de mens heeft gedaan, dames en heren, dus is een echt waar, een echt gebeurde situatie. Die vrouw heeft een Engelse achternaam en ze is getrouwd. En in de scheiding, de vrouw moet geld krijgen van de oude huis. 30.000, de exact amount. Omdat haar man had een onderdeel overgemaakt. En de mensen dat moeten de 30.000 even sturen naar National Nederlands. Het was nooit daar geweest. En dat gebeurt in 2004. Waar is die 30.000? Dus met het scheiden van de STEENBOK vrouw en haar man, de 30.000 moet van haar oude huis in haar nieuw huis. Het was niet daar geweest. En iemand geeft de 30.000 aan deze Leo vrouw. En de getrouwde naam van de STEENBOK ex-man. Deze Leo vrouw loopt rond met de vrouw gegevens, data en informatie. En die ex-man naam. En zegt dat zij is getrouwd met de ex-man. Nou mensen recognize dat is een copy en duplicate of een STEENBOK vrouw 50 jaar en ouder. Dat deze Leo vrouw heeft rondgelopen. Hoe kan dat nou, dames en heren? Hoe kan dat? Dus nu mensen in authority gaan nou recognize dat, want haar man is nooit meer getrouwd en zij ook niet. En whatever dat was afgesproken, was dat ze krijgt de geld van haar huis, ze zet het in een onderhuis. National Nederlands heeft nooit dat 30.000 gekregen van 2004. Waar is de vrouw 30.000? Whoever had created that contractual agreement omdat de STEENBOK vrouw had it. En ze heeft de original. Ga even kijken wie werkt aan de scheiding van deze vrouw. Omdat zodra deze Leo vrouw kunnen komen met de data en informatie van deze STEENBOK vrouw. Deze STEENBOK vrouw is geboren in 1969. Deze is een kind, oké? Van either Dominican Republic of some sort of a landen dat iemand, een oude steermaak of STEENBOK man, geeft deze Leo vrouw, de vrouw data en informatie. Deze Leo is niet getrouwd en is geen van mannen en niet getrouwd met die STEENBOK vrouw ex-man. Die geven de vrouw, deze Leo vrouw, haar documentatie en informatie in Nederlands terug te komen. Iemand copy de STEENBOK documentatie en informatie omdat de STEENBOK heeft dual citizenship. En deze steerman weet en deze STEENBOK man weet. En geef het aan deze Leo vrouw in Nederlands te komen om te creëren chaos. Wanneer die vrouw 2007 is in Amerika recognized dat haar data, moeders data en informatie is verbruikt. Had niet geweten dat het is deze STEENBOK man. Geef het aan zijn vrouw, haar dode moeder
data en informatie en zit geld te verdienen samen met de tweelingdochter. En de tweelingdochter woont in de Verenigde Staten onder de vrouwnaam. Dus deze steenbokman is zeer deceptief. De man geeft de vrouw, de moederouders, de dode moeder, informatie. Geeft de dokter, de steenbokvrouw. Dus dus alleen jij en je familie moeten rijk zijn. Dames en heren, dit is een verschrikkelijk ding dat is gebeurd. En mensen gaan nou recognize omdat deze Ram is de ex-coworker van deze vrouw. En deze Ram gaat die steenbokman nou opgeven. Omdat deze Ram had gewerkt met de steenbokman. En nou de Ram recognize Jesus Christ. Ik ben in zoveel problemen. Nou mensen in authority nou recognize dat ik was degene dat geeft de Leo de documentatie. En wat ze gaat doen is geef op deze steenmaker of steenbokman en vertel dat hij heeft haar gevraagd om de kopie van die vrouw informatie en data door te geven. Nou, mijn vraag is dat wat, hoe en waarom kan jij gewoon en waarschuwelijk mensen informatie doordat de mensen hebben status in een ander land, dat je kan gewoon als een ambtenaar een data en informatie van een ander persoon vertrekt. Als jij wil een kleine meisje en jij kent ze niet in Nederlands krijgen, jij hebt de macht niet en de recht te geven. Iemand dat is in Nederlands voor zoveel jaren studeert en alles, omdat deze meisje is niet opgeleid en had nooit goed opgeleid. Dit is een jong meisje en dit is de dingen. Veel mensen gaan naar ontwikkelend land. Je wil de mensen in Nederlands brengen. Je bent getrouwd en wat doe je is dat je hebt je vrienden en kennis in een hoge opgeleid positie dat kan access mensen data en informatie. Dit is fout, dames en heren. Die vrouw, kind is vermist. Oké? Door de verspreiding van haar doodmoeder informatie, haar informatie en haar kind informatie, de kind is gemist. Deze steenbokman moet geen 2-3 jaar even gaan doen. Hij moet 10 jaar krijgen om even te verstaan wat deze vrouw al jaar doorgeleefd zonder te weten waar haar kind is. Zonder te weten dat haar data en informatie en mensen zitten haar te bekijken. Zoiets als die vrouw is degene dat sprak niet de waarheid. Dit is een situatie waar whiteboard criminal. Dit is de situatie wat ze hebben gedaan. Omdat ze een advocaat bellen om mensen data en informatie te access om de volste benodigdheid. En dit is de situatie dat is gebeurd. Deze persoon is niet getrouwd met die vrouw ex-man. Die vrouw en haar ex-man hebben contact en alles. Mensen en iemand in authority hebben deze Leo, die vrouw ex-man informatie en naam. En dat is de reden waarom in 2012 de vrouwhuis is ingebroken. De steenbokhuis is ingebroken in 2012. Ze heeft doorgegeven. Toen kreeg ze, er was geen sprake van inbraak. Dus we kunnen het niet onderzoeken. Omdat dondersgoed, de persoon dat is in de huis ingebroken, heeft iets mee te maken met haar ex-collega. Dat heeft in haar huis ingebroken en documentatie en informatie heeft gekregen en uit de huis genomen. En geef het aan een Leo vanwege dat die vrouw recognized dat deze wrong person was niet mentally good. En die vrouw beschermt haarzelf door geen contact about the work met deze wrong mensen. Je hebt recht niet om samen met de mensen op de workvloer about to work om te zien. Dat noem je gescheiden je worklife van je privélife. Die vrouw was van op de hoogte dat deze ram mensen was niet goed bezig en ze beschermt haarzelf. De vrouw heeft geen Facebook, ze heeft geen dingen, omdat ze wil haar ouders, haar dode ouders, data en informatie in de Verenigde Staten beschermt. En deze ram is niet van op de hoogte. En wat ze deed is inbreek in de vrouwhuis, data en informatie uitgehaald. Geef het aan deze Leo.
Oké, omdat hetzelfde person dat die vrouw dit 1000 van 2004 niet naar Nationaal Nederlands gestuurd om in haar hypotheek te zetten, hebben deze Leo in Nederlands gebracht onder de getrouwde naam van de vrouw dat is getrouwd met die Nederlands man. Oké, dus dames en heren, deze Leo, als jij vindt wie deze Leo is connected met, de person dat zorgt dat deze Leo krijgt contract aan de copy data van deze STEENBOK vrouw. Omdat deze is een STEENBOK vrouw dat woont in Nederland voor over 20 jaar. En deze Leo wil ze in Nederlands brengen. En deze Leo is geen Amerikaner. Deze Leo is from an underdeveloping country that have niet die status om in Nederlands te komen. En die copy de STEENBOK vrouw dat leeft in Nederlands voor zo lang en geeft het aan deze Leo en creëert chaos voor de STEENBOK vrouw door het gebruik van haar documentatie. En die weet donders goed dat deze this is a ram. Deze ram meisje is niet goed bezig in de hoofd. En zij is degene dat heeft een aanteken de STEENBOK vrouw, omdat de vrouw wil eigenlijk geen contact buiten de werk met haar collega's. De vrouw heeft recht daarop. Werk is werk. Je privéleven is je privéleven. Mensen hebben niks mee te maken, maar mensen hebben dingen in zijn leven gemaakt en ze beschermt zichzelf van werk is werk en mijn vrienden en kennis is mijn vrienden en kennis. Je moet leren om bij te werken met ondermensen, om de ondermensen die wil geen chaos in zijn leven. Dus je separate werk en wonen. En mensen gaan recognize hoe deze Leo had documentatie en informatie. De copy van deze STEENBOK vrouw, dat is 50 jaar en ouder. Deze Leo is tussen de leeftijd van 25 en 45. Hoe hetzelfde mensen hebben hetzelfde informatie is dat een ram have documentatie en informatie van deze STEENBOK person omdat ze werkt vroeger en zij was de personnel officer. Geef het aan deze Leo omdat ze have haat tegen deze STEENBOK person en daarom heeft ze het gedaan. Deze ram is mentally disturbed omdat ze hadden ergens anders gewerkt. De mensen recognize dat ze was mentally niet goed in orde. Voor 7 jaar had deze ram geen werk had gekregen. En dan ze is begonnen in datzelfde bedrijf als deze person. En doordat deze person had weggelopen van het bedrijf, ze probeert deze STEENBOK person leven te beroven vanwege dat ze heeft geen inzicht en ideeën over wat. Die vrouw had niks te verbergen, maar ze beschermt haar ouders informatie in de Verenigde Staten. En wat de vrouw deed was, ze beschermt haar informatie hier in Nederland. Nou, deze ram copy en access de vrouw data en informatie geeft het aan deze Leo in Nederland te komen door te gebruiken de getrouwde naam van deze die STEENBOK vrouw ex-man. Nou, hoe de STEENBOK vrouw is hier achtergekomen. Ze was in de Verenigde Staten en recognized dat die moeder data en informatie is gebruikt. Toen die onderzoeker zegt, wat naam heb je in je paspoort? Wat naam was op the last will and testament? En toen recognized dat iemand, want in 2012, ze ging haar paspoort veranderen, Nederlands paspoort. En die heeft gezegd, ze krijgt haar paspoort zonder de naam van haar man daarin. En ze denkt, haar. En toen die zit in Amerika om te bekijken, want toen 2016 moet ze naar Amerika, ze scande paspoort en het zei, hello Karine, hello, what are you going to do? Welke paspoort ga je op reizen? De ding is dat de Verenigde Staten sinds 9/11 controleert wanneer alle Americans zijn thuis. En toen ze scannen haar Nederlands paspoort, ik vraag welke paspoort ga je reizen op? En ze zegt Nederlands. En iemand, deze Leo, de vrouw, documentatie en informatie. En in 2012 was de vrouwhuis ingebroken. 2012, haar paspoort wordt verlengen. En die neem de ex-man naam
vanuit de vrouw paswoord. En dit is hoe deze Leo-vrouw hebben some Nederlands documentatie kunnen in Nederlands komen. En deze van 2012 is wanneer ze verlaat haar werk, waar deze ram is, dat ze kent deze ram. En deze ram was een personal zaak, een person. 2012, ze verlaat haar werk 2012. Ze had haar diploma gehaald 2012. Ze had haar paspoort verlengen, omdat ze moeten verlengen. En ze recognized dat de vanman, de naam, was weggevallen. En zodra de vrouw recognized, oh, deze Leo in Nederlands kunnen terugkomen. Dus ze blijven in Amerika. 2017, 18, 2019. Ze was in Amerika. Ze krijgen some sort of dingen. Die wil de vrouw leven beroven. Die investigator zegt, ga terug naar Nederland. Je bent in Nederland veilig. Wij zoeken het uit. En hier, die recognize, omdat ze aan de authority vertelt dat haar informatie was gebruikt. En nu ze recognize hoe deze Leo is in Nederland terechtgekomen, is onder haar ex-man data en informatie. Haar ex-man naam met haar informatie. Dus wat deze ram heeft gedaan is create chaos voor deze STEENBOK vrouw. Te laten zien dat deze STEENBOK vrouw heeft data en informatie van deze Leo, maar is andersom. Deze STEENBOK vrouw is heel lang in haar huis in Nederland. Het is een makkelijke situatie om op te zoeken. Waar is de 30.000 van 2004? En wie heeft het gekregen? Omdat dezelfde persoon dat krijgt dat 30.000 van haar ex-man scheiden. Geef deze Leo-person deze contractual overeenkomst. En deze rammensen is degene dat creëert en apply en gebruikt een kopie van de STEENBOK informatie. En nou mensen gaan nou recognize dat deze Leo dat zegt dat ze is getrouwd met, die man is niet getrouwd. De man getrouwd 1 keer met de STEENBOK en wil nooit meer getrouwd. Dus mensen gaan nou recognize, deze Leo is zeer deceptive en mensen gaan nou recognize dat deze ram is degene dat copy de data en informatie van deze STEENBOK vrouw en geeft het aan deze jong Leo in Nederland terug te komen. Dames en heren, als je weet dat de oneerlijkheid en hoe ver mensen wil gaan om mensenleven te kapot, heb ik meegemaakt zelf en heb ik gezien. Oké, deze ramvrouw had moeten nood als personeel zaak of